boos ben ik hierom. Hoe ze er me omgaan en alles. En vooral de jonge meisjes die thuis hier weer ontslaan worden en alles. Ja. Waar toe bewegen, maar dat is de politiek in Den Haag. En die had gewoon zijn van, we gaan bezuinigen. De vanomsluiting van Talma Hoeve en het ontslag van tientallen personeelsleden is het praat van de dij in Van Worden. Dat de bevolking belutsen is bij het in de volksmoelen Rustoord, dat in Jotje en Zon zonder hiepen die, dat blijkt wel uit een actie op Facebook. In nog geen tijd die het stiepen haast 1300 mensen dit initiatief. Wij, Meijer van Passana, net Talma Hoeve in om te praten met de actievierders. In het centrum treffen we Wollingen van de personeelsleden. Juist even zien naar wat al je lijkt had en dat natuurlijk. En dan denk ik, ja, wie worden wel steund ook vanuit het dorp. We moeten met andere mensen omslepen. Er zijn mensen die het ons loon opgebouwd hebben. Sorry, maar als je zo staatssecretaris bent, nee, dat vind ik slim. Nou, we zullen proberen maar ons aan de kappen voor te horen. Want het is wel de bedoeling dat onze oude mensen die er nog mee wel de zwaar krijgen, werd het recht op haar. En ik denk dat er voor u een grote taak lijkt om te zorgen dat de mensen gerustgesteld worden. Er moet nog goed op hun pas worden deze komende tijd. Ik ga er meer dan 21 jaar werken, dus ja, je wel een groot stuk van je leven heeft er altijd teruggebracht en dat is razen net meer. Dante Madriel liet weten in peteer te gaan met de directie van Passana. De gemeente wil bespreken of het mogelijk is de bewoners van Talma Hoeve te verhuizen naar het Oorenzwaarcentrum in Van Worden, het Talma Hoes.